oranje machine. Aan de buitenkant, onder nummer 31, zijn natuurlijk de Klaas Medium, de Lidl-Brand. We gaan kijken hoe ver deze mannen gaan komen. Maar let je op die nummer 22. Houd die nummer 22 heel goed in de gaten. Alex Rolbekking op dit moment aan de leiding richting de eerste bocht. Alex Rolbekking, de nationaal kampioen van 2011. Jelle Reugen Junior met Bartley Hogeworth. Deze mannen rijden op dit moment op een tweede positie nationaal tussenklassement. De oranje kleurige machine aan de leiding. Nog steeds Houdini uit Herten. Baronschaling met Das Ongeheuer. Komt naderbij. Heel veel pk's. 620 pk heeft nummer 22 in de voet. Maar Baronschaling kan niet dichterbij komen. Want op Houdini staat geen maat meer. Houdini rijdt als een bezetene. Nog 3 ronden te gaan. En nu komt hier het gedrag van de achterblijver. De 70 aan de kant en dan gaat het tussendoor op de nummer 1. En Baronschaling. Op dit moment zou hij zomaar 16 punten moeten hebben. Pakt hij hier. Pakt Baronschaling. Hier die 16 punten in die nationaal kampioen. Dan moet hij op die tweede plaats blijven. En als de aan de leiding voor Baronschaling. En u weet het, 16 punten. Die ligt aan de leiding. En Baronschaling met 16 punten. En dat betekent de nationaal kampioenschap ligt inmiddels binnen. We gaan gelijk kijken of we even kunnen praten met de man die nu met 16 punten het nationaal kampioenschap binnen heeft gehaald. Baronschaling. En de duimen van het publiek gaan omhoog. Iedereen is tevreden. Want op dit moment is er in Anne een grote wedstrijd gaande. Maar ik heb het u gezegd, 16 punten moest hij binnenhalen om het nationaal kampioenschap 2013 naar zich toe te halen.